3 punten nog voor Stamprooi. En hij lukt er normaal gesproken geen graas over gereden. Hij is bedoeld. Oh ja. Ze hebben hem. Ze hebben hem. Pieter te schieten. Jan. Ik weet nog niet wat ze gaan doen. We hebben hem 3 keer zag ze. 3 keer een scheepsrecht. Ik heb altijd gezegd, als ik 3 keer een vol kan maken, dan zeg ik dezelfde dag moet in een Apeldoorn te zitten. Dicht of Sjaak? Sjaak. Dus ze moeten nu stoppen. We moeten nog 2 keer zitten. Moet niet stoppen. Ja, nee. Snap je? Sjaak gaat gewoon door. Sjaak gaat gewoon door. Er moeten nog 2 punten. Mensen willen natuurlijk naar voren her. Dat kan met de nooit tegengooien weer. Hè. Maar wij zijn niet dus getuigen van een memorabele daad. 3 keer de Nooie Limburger. En een droom komt uit. Nog 1 punt van Roy en dan Bach zet hij los natuurlijk. Het is nog niet zo wiet. Dat staat gewoon te kallen. Zie je dat zo? Dat gewoon even te horen. Ik weet als hij hem nu op zijn rug voelt, zei hij. Daar voelde hij geen klampigheid. Daar geloof ik niks van. Zelfs niet met deze temperaturen. 1 punt. Ja, dan is het er maar. In Limburg lopen ruim 10.000 schutters rond. Ze dromen er allemaal van om eens in hun leven het Oud-Limburgs Schuttersfeest te winnen, het OLS. Sommigen maken dat mee. Een enkeling doet het zelfs 2 keer. 3 keer het OLS winnen is bijna onmogelijk. Maar toch, het gebeurde. In 1965 heb ik het metgemaakt. Toen waren er, ja, ik zou maar zeggen, een paar honderd mensen. Toen was je een stuk minder als in 85. In 85 was geweldig. En wat ik nu metgemaakt heb, dat is helemaal niet te beschrijven. Echt niet. Gisteravond 8:55 begon ze te regelen. Het had toen al een paar minuten gedruppeld, maar daar had zich niemand schat van aangetrokken. Maar toen het echt begon, vluchtten de duizenden lui weg naar de tenten. Dat was gisteravond op het beslissende ogenblik van het Oud-Limburgs Schuttersfeest in Tegelen. Voor de scheetszanger had zich iedereen die zich voor de afloop interesseerde samengevonden. Daar wordt van kwartier voor 8 afgekaveld. De 6-tallen van 17 schutterieën waren nog overgebleven. De rest wordt afgevallen. Het zorgt er uit dat het nieuwe systeem van de secretaris Hendricks van het Oud-Limburgs Schuttersfeest succes zou hebben en dat we nog dezelfde avond de winnaar zouden kunnen feliciteren. De schutterij Sint Catharina uit Stramprooi is zaterdagmiddag op het schietterrein De Snelle Sprong in Tegelen winnaar van het Oud-Limburgs Schuttersfeest geworden. Zoals bekend waren er de vorige zondag 3 schutterijen overgebleven toen de strijd wegens zware regen en invallende duisternis moest worden gestaakt. Dat waren behalve die van Stramprooi, het Akkermansgilde uit Venlo, dat zaterdag tweede werd, en de schutterij Sint Barbara uit Leverooi, dat in de eindstrijd op de 3e plaats eindigde. Werd je nu nog wel eens aangesproken op die overwinning van 64 in Tegelen? Ja. Wat zeggen de mensen dan? Hij hoort zich er ook niet bij. Ja, die hoort ze al bij, hè. Ja, ze kennen mij allemaal naar Rooi. Ja, dat weten ze. En wat duidt dat met u? Ja, daar zit ik toch wel wat. Ja, weeg groots op. Ja, dan zeggen ze, ik moest erbij zijn. Die heeft metgeschoten, ook anders zetten, maar ook de gewone mensen. Ja. En wat duidt dat met u? Ja, dat duidt je gewoon goed, hè. Ja, maar dat vergeet ze gewone mensen net. En dat was prachtig. In de volgende ronde bleven, na 6 schuut, nog 12 6-tallen over. In de daaropvolgende nog 8 en toen nog 3. Toen regende het zo hel dat zelfs de flinkste schutters waren weggevlucht en de kamp moest weer opgegeven. De 3 tot barstens toe nerveuze 6-tallen waren die van de schutterie Sint Barbara van Leverooi, de schutterie Sint Antonius van Stramprooi en het Akkermansgilde van Venlo. Is het voor het OLS weer tijd? Voor het schuttersterrein wordt het omdraait zijn de hectare gronden gezegd. Kilometers buizen liggen al lang alweer zijn ze aan de gang. Laat me komen, wij zijn er heel veel klaar voor de schoonste dag van het jaar. Wat is nu het allermooiste moment van dat schutterfeest door in Tegelen? Wie er achterop schudt, het 18e puntje AFD.
Dat was, en toen de ervaring wat die mensen, de supporters en de medeleden die het niet aankosten, die achter een wagen gingen staan of zitten, wij huren het wel. Die worden erbij? Die worden erbij, ja. Die worden erbij, ja. Die het niet gezien hebben? Die het niet gezien hebben, ja. Maar er wel bij horen? Maar er wel bij horen, ja. Ik weet er nu 3 die dat niet metgemaakt hebben dat we hem gewonnen hebben. Ja, de spier kwam in Bezel. En mijn oudste broer was erbij. En die zei, ga me de friet halen. En toen kwamen we terug met de friet. En die zei, broer kwam weer tegen. Ze hebben hem. Hij liet de friet vallen op de grote buik. Waar eerst een zwaprook bij de smeet, hij wel even die het gelinkt voor we zullen dan om 2:00 of zo wat hier in een rooi aankomen. En dan komen we rooi aan. Hey, dat zie je toch gewoon, je weten ze dat allemaal. En dan stond er van vaarkloor en dan stond er op volk. Er waren mensen die kwamen uit het veld op een klompen bergen en dingen en dan kwamen ze aan en de tronen langs de ogen, dat was echt iets geweldigs. Ja. En we hebben wel 14 dagen na toch gevierd, denk ik. Ja, maar dat was toen de guurtje, ieder café en Loder veel meer en zo, die gaven ook een ton, hè. De Brouwer gaf een ton en die gaf. En van andere verenigingen nog, van Boetero, die gaven allemaal tonnen beer. Dus, en toen waren we jong, hè, dat kost er nog eens een paar hebben. En dan niet. Nu nog wel een paar, niet zoveel meer. Ja, we gaan onmiddellijk over naar het OLS en Dieter, onze verslaggevers. Ja, en hier is Lee Meijs. Ik heb de uitslag van de eerste run. Ik ga niet opnemen waar allemaal droed is. Ik ga alleen opnemen waar er nog in zit. En Wat is het zo'n uitslag, Lee? 86 setterieën van de 147 zijn overgebleven. Dus het gaat toch een langdurige geschiedenis worden. Laat gewoon. Zit ze? Ja, zeker. Alle hein vast? Zeg, mijn favoriet zit erbij? Dat hoort ze vanzelf. Je zijn er niet lang in gestaan. Nee, maar 1 of 2 jaar met genomen. Ja, zeker. Dan lagen de kleins met Linda Willem. Ja, en toen we daar een Belgisch gemist heet, dat was toen zijn doodsteek eigenlijk een beetje. Ja, zeker. Maar, ja. Zonder een spier te vertrekken legde Jacques Kuppens zaterdagmiddag aan voor het laatste schot dat beslissend was in de zinderende finale van het Oud-Limburg Schuttersfeest 1985 in Dieteren. Feilloos haalde hij het laatste bolletje naar beneden. Met die handeling bezorgde hij schutterij Sint Catharina uit Stramprooi de organisatie van dit schitterende volksfeest in 1986. Wat is nu voor het hoogtepuntje als je terugdenkt op het OLS en Dieteren? Dat ik zelf deel heb mogen nemen in dat team. Dat is eigenlijk de winst van iedere shutter dat er op zijn leven en een keer met me kan maken dat OLS winnen. Dat is een droom van iedere shutter? Dat is een droom van iedere shutter. Ja. De kallen zou even omwelling? Ja. Maar ik moet ook van herinneren dat we echt zo'n beroemde ripjaarske hadden. En wat er ook gebeurde bij ieder kavelrundje, dat ripjaarske, dat bleef aan. Wie warm dat het ook wordt? Ja, dat het wat die volkspas doet, is denk ik, verganger een ritueel of gewoon een gewoonte en dan kost het misschien mis. Gewoon, ik hoef dat toch niet aan dat jaarske laten liggen. Jij spookt alle shutters toe voordat ze geen shitten? Ja, allemaal. Omdat ik met de paraplu stond, ik stond er ook altijd bij. En als ik door Jan Kessel zei, ja, dan moest ik altijd meer met kallen als met een andere bijvoorbeeld. Wat zei je dan? Ja, gewoon over het weer. Of Jan die zei altijd tegen mij, en wie moet ik ze pakken? Ja, gewoon. Zuiver in de midden, goed kijken, stil houden en dan kan je het misgaan. Raak je hem te gooien, rooi. De sfeer, die spanning en de romantiek, daar deed de OLS steeds booi. Beleef je op een oe, want dat wordt uniek. Raak je hem te gooien, rooi.
En daarna hier in Dorp? Hier in Dorp, dat was onvoorstelbaar wie we over Meulen-Biersel hier rooi binnenkomen aan Enschede. Dat was abnormaal. Zwart van de mensen? Zwart van het volk. Onder de schietboom verandert niets. Onverstoorbaar in hetzelfde lage tempo schieten de mannen van Sint Catharina hun bulkes weg. Kuppens komt als achteropshut als laatste onder de boom. Hij loopt op zijn dode gemak naar de aanlegpaal toe, alsof hij even aan de bar een pilsje gaat halen. Hem maken ze niet gek. Ik ga hem om durven te draaien, maar dat kon je echt niet maken. Maar tegen het publiek zeggen, laat mij gewoon, want we hebben hem. Daar was ik zo heilig en zeker van overtuigd dat hij met naar rode ging. Geen spanning? Nee, niks. Geen stress? Niks. Geen angst? Ook niet. Ook niet. Geen Echt onzekerheid? Niet. Nee. Even goed kijken en we halen hem. 3 rake schoten later gaat hij op de schouders. We hebben hem, juicht alles wat stramprooi is. En dit is geweest echt super. Nee, dat geloof ik. We hebben erop gehoopt en het is gelukt. Een hele speciale dag, want je wordt eigenlijk Nederlands Midden. Ja, dat weet ik. Dat we hebben nou overwogen van dit en ook gezorgd van dit. Want we hebben de bus afbesteld gehad. Hartstikke gefeliciteerd. En wem draag je deze overwinning op? Aan Jook Waspen. Aan Jook Waspen. En een dikke kus. En nog een. En nog een. Ja, Jode is vrije s'avonds gestorven, of 's namiddags eigenlijk, in de kerk, ook voor zijn werkzaamheden. En toen hebben we besloten dat we niet naar de les gaan, want dat staat ook in het reglement dat dat niet kan. En toen later hebben we een telefoon gekregen van de familie. En die heeft gezegd, ja maar dat Jode wil je het hebben, dat moet je doen. Komt allemaal weer naar de OLS, hartje te gooien rood. Het wordt gegarandeerd een succes, hartje te gooien rood. U is er nou binnengehaald als de held van Stramprooi voor de 3e keer. Ja, het doet te zien wel, joh. Wat is er nou anders als de vorige keer, hè? Ah, er is veel meer volk en dat is allemaal veel groter en veel meer opgezet en veel meer georganiseerd. Is hij nou de coole kikker van Stramprooi? Ja, zoiets zeker wel, maar dat weet ik ook niet. Van harte proficiat. Ja, dank u. Daar zit nog eens vast nou. Sjaak zit zijn 3 bulkens af. Wie blij is dit je dan? Heel blij. Heel blij in een droomgeid en in een werkelijkheid. Dat is het schone van. Dat denken ze toch door de jaren heen wel eens aan. En dan hopen ze van eens een keer met te mogen maken. Maar als het dan helemaal waarheid wordt, ja, dat is alleen maar prachtig mooi. Je hebt er dik van gedruimd? Dik precies, maar daar denken ze wel eens aan, ja. Ik denk dat iedere shot er wel heeft. En dat in de pap dan eigenlijk het winnende shot lost. Wie is dat dan? Ja, dat is helemaal schoon. Zeker voor de 3e keer. En ja, inderdaad, omdat toch toes is het vuur en zo nou is het toch shotterie. En dat ze dat al met mogen maken, dat is alleen maar schoon. Het is een man die wel rust in het zestal brengt. Ik kan me nog goed herinneren, mijn eerste optreden in het zestal op Noord-Limburg was in Borshoven, dus nog niet zo lang geleden. Toen weet je niet heel hard. Ik heb altijd een zwarte jas aan. Dan zeggen ze, oh, dan komt je met een zwarte jas. Daar ik open hangen. En ik ging naar de buksheer en dan zit er, Peter, doet de jas toe. Ik zeg, waarom is dat? Ja, zit er. Het weet je hard. Dan is het net een luchtballonnetje, zag ik. Dus van die tijd af, print ze dat in de nek op. Van als het hard weet, doet hij jas toe.
En zodoende hebben ze weer een kleine tip opgevangen. De perfectionist? Ja. Wat vind je van dat Sjaak hem nu 3 keer gewonnen heeft? Ik vind het een prachtprestatie. Want? Ja, dat maakt ze zo zalig met. Ik geloof dat het nog nooit voorgekomen is dat een lid van de Schutterie 3 keer een overwinning heeft behaald op een OLS. Dat vind je fantastisch, dat maken we nooit meer met. Op 40 jaar, hè. Toen in die 60 jaren, Lijven hebben we toen in die 60 jaar 3 keer gewonnen. En dan worden ook bij die hem 3 keer geschoten, en dan gaan we natuurlijk 40 jaar tellen. Want dat is een tijd, 40 jaar in die aaploop staan. Dat maakt ze nooit meer met? Nee. De grootste helft van de schuttersveld ken ik nog wel, ja. Want ik ben 14 dagen geleden ging ik naar Heidhuizen, naar de Joormerk hier. En dan, ten achterop schut, de beste schut van Limburg. En zo gaat dat steeds overal. Ik kan komen waar ik wil, maar ze kennen nog bekend overal. En wat duidt dat met u? Dat duidt me geweldig veel. Dat is zeker nooit zo, dat is met geen pen te beschrijven, maar dat is ook niet. Ik heb eigenlijk tegen hem gezegd, wil je hier aan de rij gooien, dan is het een goed besluit. Wat is er schoner om met zo'n hoogtepuntje te eindigen? Wat zo erdoor gaan tot er misschien begint te falen en dan leger gezet wordt. Dan denk ik dat dit een wijs besluit is. Op de top eindigen? Vind ik wel. Wat is er schoner als dat? Dat pak je moedsnemers maar af. Heel hartelijk bedankt. Dank u. Raakt je te gooien. Het wordt gegarandeerd succes. Raak je hem te gooien rooi. De sfeer, die spanning en de romantiek dat ieder OLS heeft boven. Ik ben er met opgooien, ja. Daar is een tijd van komen en nou gaan van gaan. En ik heb gedacht, ja, 3 keer is welletjes. Dus laat je die jongen dat maar eens oplossen. Beleeft je op Pernoe, want het wordt uniek. Raak je hem te gooien rooi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Jo, we staan weer heel kort voor de les. Net hetzelfde als vorig jaar. Vorig jaar had je de voorbereidingen nog met mogen maken, nu niet meer. Je had toen de koninklijke groet mogen brengen, de vendelgroet in Bokreek. Het is heel jammer dat je er nu niet meer ziet, anders had je dat nu voor onze eigen koningin ook weer heel zeker kunnen en mogen doen.